gaan beginnen. We beginnen met lopen. Onder water gaan we draaien. En je houdt de wattenstaaf helemaal onder water. En lekker vlot lopen. Ja, daar gaat hij. We beginnen lekker met rondjes draaien. Het is gewoon een hele leuke groep, maar een hele leuke sfeer. En van alles en nog wat. En dat voldoet gewoon heel goed. Doen we één kant op. Dus even. Oh, dat is een superman. Werkelijk een superman. Echt waar. Ik ben heel blij en hij vindt het zelf ook heel leuk. Echt waar, dus wij zijn helemaal gek. We dragen op handen hoor. Hey. Echt wel. Superleuk. Omhoog, omlaag, omhoog, omlaag. Doe maar een klein stukje. Omhoog, omlaag. Hou hem vast. Hou hem vast. Hij is ooit begonnen als invaller voor 1 of 2 keer. Heel verlegen. Hij durfde bijna geen les te geven. Alle bewegingen gingen zo heel vaag, zo van dan moet ik het zelf voordoen. In de eerste jaar, ja, wie het even wennen. Hè? Dan moesten we elkaar even wat leren kennen. En daarna, ja, gaat eigenlijk vanzelf. Blozen tot achter zijn oren en nu is hij gewoon, hij is helemaal los. Hij tempt ons waar we bij staan, dat is heel leuk. Ja. En gaan we wisselen. Even hoog, laag, hoog, laag, hoog, laag, hoog, laag, hoog, laag, hoog. Ja, dit is lekker ontspannen in het wetter. Het is net alleen nog dus trainen, maar het is echt lekker aan en toe eens even gek van. Het is een combi van beide. Ik is dan echt een aantal vrouwen die zien die steeds van die ben echt goed bezig en die luisteren. En dan ben echt een aantal vrouwen, nou, die doet echt voor de gezelligheid. Maar daarontussen doen ze het nog wel mee, alleen ja, wel op hun eigen tempo en hun eigen ding. We praten natuurlijk dan onderling en dan zien we net wat hij dan doet. Als de handen naar omheen gaan, als de hartneus krijgt weer op een oorplak. En dan roept er in hier die naam en dan denk ik oeh. En dan rijden we bibliotheek zelf. Hè. In het begin denk je van nou, daar wil ik me aan storen. Maar als dan aan de andere kant de groep kist en leest, ja, dan maakt het hier niks meer uit. Zwitte je hem nou? Nee. Ik heb het wel eens gehad in het water, dat ik me zo inspande. Jawel, ik heb het wel een keer gehad. Nou, dat ik jij dacht hebt van, mijn gezicht wel zien, hè? Ja. Rood! Dat is een goed deken, hè? Dat zeg ik altijd. Ja. Ik heb altijd een vuur op je kop. Dat de afvliegers erbij en dan gouden halen we onder wetten. Zelf even de kant op kiezen. En nieuwe, de bocht op. Hey, we gaan allemaal nog 1 keer vooruit. Zie, allemaal vooruit. En zo hard als je kan lopen. Lopen, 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 lopen. Hoppa, duwen. Je ziet er echt naar uit. Ik wel tenminste. Als ik een week niet heb, nou dan mis ik het echt. Dat is helemaal ingeprogrammeerd. Zo moet je het gewoon zien. Iedere woensdag. Dat is een minuutje. Dat is een keer lekker even eruit. Even zonder sores. En wat is Andreas zijn oordeel daarin? Nou, Gerrit, hij had het moeilijk met al die vrouwen om die een beetje in toon te houden en bij de les te houden vooral. de lesgever is wel belangrijk. We hebben tussendoor iemand gehad, toen zeiden we van nou, dan gaan we toch maar ergens anders kijken. Maar nu Andreas, ja, die houdt het goed bij elkaar. Laatste stukje, hè?